Ja, dat vind ik heel goed. Om dus bij stil te staan wat er gebeurd is. En in het eerbetoon voor de mensen die overleden zijn en voor de nabestaanden. En dat we dat bedenken vind ik hartstikke mooi. Maar ik vind het wel heel erg. Ik vind het heel erg wat er nou weer gebeurd is. Juist omdat ze de lucht bijhalen binnen, dat het net samen een ongeluk weer. Ja, vind ik dat de meesten die mij daar wel aan denken. Nou, best wel erg ook wel. Dat ze, ja, maar dat al die mensen dood zijn en zo. En vind je het ook goed dat we daar dan vandaag stil bij staan? Ja, best wel, ja. Ja, het is een hele goede zaak, vind ik, dat iedereen eventjes met de neus op de feiten gedrukt wordt. Ja, dus daar staan we helemaal achter. Ja, we hebben een oproep gekregen van de Hollandse Moenen om de moenen al hier in de rouwstoel te zetten. Op een hele grote zeggen ze naar Nederland dat bekend is van de moenen. En ook zeggen ze dat wij de moenen al hier in de rouwstoel hebben. En dat is wichtig om te uiterjen dat wij beginnen binnen met het lot van al die mensen die het belutsen binnen bij deze vliegtuigramp. De ramp is zo omvangrijk, zo extreem ook in haar doen en laten, dat ieder mens, elke Nederlander op zijn of haar manier, op zijn persoonlijke manier hier heel erg naar kijkt en ook die impact moet voelen. Het heeft op ons allemaal zoveel impact. Het is zo anders dan anders, omdat we bij een oorlog betrokken zijn als een land van vrede. Dus ik denk dat het goed is. Er is naar gevraagd. Door de laatste dagen is er zoveel op sociale media getwitterd en gesproken en geschreven. Die behoefte is er.